Hallo, hoe gaat het? Alles goed? Wij vrouwen zijn toch altijd op zoek naar dingetjes, naar tips, naar advies om er beter, jonger, slanker uit te zien, om ons fitter te voelen. Wel, ik heb vandaag een toptip voor jou. Het is mijn goedkoopste en wellicht meest eenvoudige health and beauty geheim dat ik speciaal voor jullie heb en dat jullie waarschijnlijk zal verbazen. Ik ben benieuwd. Wie mij nog niet zou kennen, mijn naam is Tanja. Ik ben coach en ik help dames met advies en tips om meer te stralen. Om zich helemaal lekker te voelen in hun vel en om heel blij te zijn met wie en wat ze zien in de spiegel. Oké, top tip dus. Voor je body, voor je gezondheid, voor je lijn en zelfs voor je brein. Hier komt ie. Hij zegt, ja Tanja, water drinken, dat zal wel, dat weten we nu toch al lang. Het is een van de dingen waar denk ik alle goeroes, alle gezondheidsgoeroes, alle beauty-experten, iedereen die professioneel actief is in het health and beauty-veld, het over eens zijn. Misschien wel het enige, ik weet het niet. Maar water drinken, dat weet iedereen, dat is zo essentieel voor je gezondheid, om je goed te voelen en om er goed uit te zien. Maar dit water, dat kun je natuurlijk niet zien, maar het water wat ik nu drink is warm water. Ja, je hoort het goed, warm water. En voor de meeste mensen klinkt het een beetje als ik het de eerste keer zeg. Maar ik heb de tip gekregen. Een aantal jaren geleden had ik het geluk om in Zuid-India te vertoeven in een Ayurvedisch centrum in Kerala in Zuid-India. En een Ayurvedisch arts gaf mij die tip, omdat ik hem vertelde dat ik regelmatig geconstipeerd was. Vooral als ik op vakantie ging. Als ik zelfs al maar een keer een dag buiten huis ben. Hallo, leuk dat jullie kijken. Als ik op weekend was, als ik ergens buiten huis was, ik was geconstipeerd. En dat was heel vervelend. Ik wist ook dat dat niet goed was voor mijn gezondheid. Ik wilde daarvan af. En die man die zei, jij moet gewoon warm water drinken. Ik dacht, nu gaan we het krijgen, warm water drinken. Ja, zei die, kijk, voed je darmen maar op. Drink voortaan, elke ochtend, begin met 1 groot glas en bouw op naar 2 grote glazen warm water. Blijf dat doen, dag na dag. En op een bepaald moment gaat je lichaam er zo goed op reageren. Ik geef het je op een blaadje. Binnen het kwartier na je glas warm water zul je naar het toilet moeten. Ik heb zijn advies gevolgd. Ik heb het gedaan. En ik moet eerlijk zeggen, sindsdien werkt het zo. Lauren, jij zegt vezels van Forever werken ook toch? Absoluut. Maar niet zonder water. Niet zonder water. En er zijn nog een massa tips die je kan geven over ja, gezondheid, over voeding, over hoe je constipatie kunt tegengaan. Maar ik wil het vandaag echt even hebben over het drinken van warm water en wat de voordelen daarvan zijn. Om te beginnen dus, je geraakt er van je constipatie mee af. Vorige week nog zag ik een klant die mij vertelde dat ze ook telkens als ze op vakantie ging, dat ze geconstipeerd is. En zij had het verlangen om een aantal kilo's te verliezen. En nu is het zo dat een geconstipeerd lichaam niet afslankt. Bovendien vergiftigt dat lichaam zichzelf. Dat is echt niet goed, dat wil je echt niet. Ik heb haar toen een aantal tips gegeven en ik had haar gevraagd, hou me op de hoogte van wanneer je verlost wordt. En ze heeft me op de hoogte gebracht van, yep, ik ben er vanaf. En ik heb haar gevraagd, wat heb je gedaan? En ze zei, ik heb warm water gedronken. Het werkt. Het werkt echt. Het vergt soms een beetje tijd en een beetje geduld, maar het werkt echt. Oké, waar is het nog goed voor? Het helpt je afslanken. Het stimuleert, het versterkt je vetverbranding. Dat is mooi meegenomen. Het gaat trouwens ook je vertering in het algemeen gaat het bevorderen. Ja? Dus alles wat je beter verteert, daar ga je meer voedingsstoffen van opnemen. En daar ga je minder afvalstoffen en minder troep van opslaan. Dus het gaat sowieso ook bevorderend werken voor het afslanken. Nog meer gaat het werken voor het afslanken wanneer je vocht vasthoudt. Dus het gaat de vastgehouden vochten makkelijker laten wegvloeien. En dat komt mede omdat het je nieren helpt zuiveren.
Je nieren zijn onze zuiveringsinstallaties van ons lichaam. Die zuiveren je bloed, die zuiveren je lichaam. En die hebben daar water voor nodig. Dat is de reden waarom ik ook 's avonds, voor ik ga slapen, een groot glas warm water drink. Omdat, waarom eigenlijk warm water? Een van de redenen is omdat al je cellen werken op water, hebben water nodig om te functioneren, om te metaboliseren, om de dingen te doen die jij van hen verwacht. Nu, 1. Als je niet genoeg water drinkt, ja, dan zijn er een aantal cellen die uit de boot vallen. En ik kom daar straks op terug. Maar als jij koud water drinkt, of als je water drinkt op kamertemperatuur, dan moet dat water eerst opgewarmd worden, vooraleer die cellen dat kunnen assimileren, kunnen opnemen en ermee nuttige dingen mee kunnen doen. Dus als jij je water warm drinkt, en warm dat is voor mij lichaamstemperatuur, dan kunnen je cellen daar meteen mee aan de slag. En dat maakt het grote verschil. Dus 's ochtends drink ik ondertussen een liter warm water. 'S ochtends. Sowieso moet je een groot glas water drinken als je wakker wordt, want 's nachts verlies je heel veel water. Dus sowieso sta je op met allemaal cellen die grote dorst hebben. Water drinken helpt. En dus mijn advies is, drink warm water, dan kun je je cellen er meteen mee aan de slag. 'S avonds doe ik dat ook, omdat 's nachts je nieren aan het filteren gaan. En daar hebben ze dus inderdaad ook water voor nodig. Oké. Waar is het nog goed voor? Het pakt je celluliet aan. Want het gaat alle afvalstoffen die vastzitten in je weefsels, in je onderhuidsbindweefsel en in je huid, gaat het losmaken. Je kunt het vergelijken met een sauna, dus, of met een stoombad. Het gaat je lichaamstemperatuur een beetje opwarmen. Dus je zweet letterlijk de toxines uit. En wat is celluliet? Celluliet is een opstapeling van zuren, van afvalstoffen, van toxines. Daar een beetje vocht rondgestoken om de boel een beetje te verdunnen en dan krijg je celluliet. Dus als je die afvalstoffen mede dankzij het warm water gaat losmaken en je gaat dan natuurlijk ook bewegen, dan ga je veel gemakkelijker ook die celluliet wegwerken. Vocht, had ik al gezegd van dat je gemakkelijker opgeslagen vochten vrijgeeft. Ja, die vloeien gemakkelijker weg. Je krijgt gewoon een betere vochtbalans. Mede dankzij dat de nieren geholpen worden met dat warm water. Het gaat ook je bloed zuiveren op die manier. Hè. Nieren zuiveren je bloed. Hebben daar water voor nodig. Even verder op de huid. Je huid blijft er jonger door. Elastischer. En strakker. Niet alleen omdat die celluliet verdwijnt, maar als je gaat kijken naar heel het anti-aging verhaal voor onze huid, met ouder worden verdampt er meer vocht uit onze huid. Dus heel veel cosmetica is erop gericht om het vocht vast te houden in de huid. En dat is een heel goed plan. Alleen, het vocht moet er wel zijn. En wat ik daarnet zei, als je niet genoeg water drinkt, en al je cellen, 100.000 miljard cellen, hebben water nodig. Ja, je lichaam werkt wel met prioriteiten. Je lichaam gaat eerst voorrang geven aan al je vitale processen. En als er dan nog water overschiet, dan wordt je huid voorzien. Dus als je niet voldoende water drinkt, dan gaat je huid niet voorzien worden van water. En kun je dus de beste cosmetica op je gezicht smeren. Dan gaat het vocht ook niet vastgehouden worden, snap je? Dus nog een keer, waarom is het dan goed om warm water te drinken? Omdat je cellen daar meteen mee aan de slag kunnen. Omdat het meteen opgenomen wordt. Dus ook in je huid. En je gaat dat merken. Ik merkte dat vooral in het begin en nu soms nog een beetje afhankelijk van waar ik zit in mijn cyclus. Maar als ik dat warm water drink, dan ga ik eigenlijk bijna instant gaan zweten. Dus sowieso, die toxines gaan eruit. Via je huid is je grootste ontgiftingskanaal, gaan die toxines eruit. En weet je ook dat er vocht naar je huid komt, waar het dan met goede cosmetica wordt vastgehouden. Oké. Het laat je ook vrijer ademen. Als je warm water drinkt, dan worden je mucus, je slijmvliezen, je slijmen in je neusholtes, worden vloeibaarder, waardoor ze gemakkelijker vrijkomen en waardoor jij dus vrijer kunt ademen. En dat is mooi meegenomen tijdens je ochtendworkout.
Want zoals je weet, 's ochtends je beweging hebben, 's ochtends je workout doen, is het beste moment. Dus dan sla je ook weer daar twee vliegen, minstens twee vliegen in één klap. Maar het gaat verder dan dat. Weet je dat het ook je gedachten zuiverder maakt? Weet je dat het ook je emoties op een hogere trilling laat vibreren? Dus de laag trillende vibratie-emoties, dat zijn degene die wij negatieve emoties noemen. Maar als je dus dat warm water drinkt, dan ga je merken dat ook op mentaal vlak en zelfs op emotioneel vlak, dat je je een stuk beter gaat voelen. Dat is nog een goede reden. Het gaat er ook voor zorgen dat het opgestapelde afval in je zenuwstelsel vrijgemaakt wordt. En als dat vrijkomt, dan voel je je ook gewoon beter, ook in je hoofd. Het laat je ook veel beter focussen. Dus daarom is het zo'n goed idee om dat ook 's ochtends te doen. Omdat je dan veel gerichter, veel meer gefocust aan de slag kan. Dat zijn zowat de tips die ik voor jou heb om warm water te drinken. Dus ga er eens mee aan de slag. Probeer, doe zoals ik. Begin met één groot glas water. En een groot glas, daarmee bedoel ik dit, hè. Dit is een groot glas, 240 milliliter. Drink dat elke ochtend. Het eerste wat je doet als je wakker wordt. Zelfs voor je aloe vera. Ik drink eerst zo twee glazen. Dan drink ik mijn glas aloe vera. En dan drink ik nog tot een liter water erna. Oké. Okay. Het helpt ook, bijvoorbeeld, ik geef het ook als tip aan mensen die willen afslanken en die zeggen, ah, ik eet eigenlijk te veel, mijn porties zijn te groot. Dan kan het helpen om voor je eet, voor een kwartier of een half uur, liever een half uur voor je gaat eten, drink je een glas warm water en dan ga je merken dat je veel minder gaat eten. Hey, Eve, ik zie dat je kijkt, dat moet jij niet doen, hè, want daar heb jij geen last van. Oké, goed, dus dat waren mijn tips om warm water te drinken. Het is een ongelooflijk waardevolle tip. Het kost niks, ja, het kost water. En ja, over water, de mensen die mij kennen weten dat ik ga voor het natuurzuivere water. Ik drink zelf Livjala water, dat je het kunt vinden. Ik verkoop het zelf ook, je vindt het in elke biowinkel. Omdat dat zuiver is, omdat mijn lichaam daar veel beter op reageert dan zeker kraanwater, waar volgens mij zeer veel troep in zit. En ook een aantal commerciële waters waar mijn lichaam ondertussen... Ik drink ook bijna niks anders dan water, dus oké, dan kies ik voor het beste water. Het smaakt ook het lekkerste, heeft er zelfs een prijs voor gekregen. Maar het is een tip waarmee je je gezondheid, je body, je lijn en zelfs je brein dus een boost meegeeft. Nu wil ik natuurlijk heel graag weten van jou. Eerst even kijken wat de vragen zijn, want ik heb een vraag zien passeren. Hey, dag Evi, dag Mehdi. Lauren, hi. Lauren, jij vraagt hoe warm moet het water precies zijn, eerder lauw of heet? Nee, niet heet. Lichaamstemperatuur. Hoe warm is je lichaam? 37 graden? 37 graden, zoiets. Nu, je hoeft dat niet echt af te meten. Hoe ik het doe is, ik vul mijn glas... ongeveer zo, met water op kamertemperatuur. Ondertussen zet ik mijn waterkoker aan. En dan als het water warm genoeg is, zo net niet kokend, want ik maak dat dan meteen klaar voor luxe in de koffie. Dan giet ik daar dat water bij, warm water bij. En dan heb ik eigenlijk net de goede temperatuur. Dus je kunt het voelen als je vinger erin steekt en het voelt eigenlijk gewoon niet warm en niet koud aan, dan zit het goed. Dus een beetje wennen. Het is een beetje oefenen, maar dan lukt het wel. Oké. Karen, jij zegt bij mij werkt het ook, dat warm water. Ja, absoluut. Ja, de vezels, die, daar hebben we het zeker een andere keer over. Die zijn net zo belangrijk. Oké, Sabine, hi. Leuk dat je kijkt. Hey, tof dat jullie er zijn, lieve mensen. Ik hoop dat jullie iets hebben aan deze tip. Als het zo is, dan hoor ik het graag. Ik hoor heel graag van jullie. Hoe gaan jullie om met water? Hoeveel water drinken jullie en wanneer? En drinken jullie ook warm? Of hebben jullie nu wel zin na deze tip om ermee aan de slag te gaan en om het te proberen? Laat mij dan weten wat het voor jou doet. Ik hoor en lees je zeer graag. Heb je een vraag? Ik beantwoord ze zeer graag. Allemaal commentaren onder deze video. Dankjewel. Met veel plezier.
Als je dit waardevol vindt, geef me even een duimpje of een hartje. Dan weet ik dat dit waardevol is voor jou. En als er nu iemand is waar jij spontaan aan denkt, waarvan je denkt, oh, dat is eigenlijk een interessante tip voor die persoon. Tag die persoon dan even. Of deel de video. Dat vind ik altijd tof. Want hoe meer mensen we kunnen helpen aan een betere gezondheid, hoe beter toch? Dan wordt de wereld een beetje mooier en is dat niet de bedoeling. Zo, mij rest alleen nog jou te bedanken om te kijken. Dankjewel. Zorg goed voor jezelf, want dan kun je beter zorgen voor anderen. Ik zie jou heel graag een volgende keer terug. Geniet van je dag en tot de volgende. Bye bye.